Ik ben Astrid van Damme. Wij hebben een mini-camping, appartementen en paardenstalling. Onze camping heet Het Platte Putje en het is gelegen aan de rand van Groede. De gasten die kunnen zelf hun paard meenemen op vakantie om prachtige strandritten te maken, bijvoorbeeld aan de Zeeuwse kust. Ik ben Magali van der Heijden, paardtraininstructrice en trainster. En ik hou me vooral bezig met horsemanship en sport, waarbij ik de paarden zo ontspannen mogelijk wil krijgen in verschillende situaties, zoals vandaag hier aan zee. En wat is je relatie met het Platte Putje? Wij komen hier regelmatig, eigenlijk 2 keer per jaar probeer ik met een aantal leerlingen naar het Platte Putje te komen, omdat er daar de infrastructuur zich toeleent om met de paarden tot daar te komen en omdat er stallen zijn. En dan blijven wij daar ook overnachten op de camping met de paarden. Nu logeren wij op het Platte Putje. Dat is een minicamping in Groede, dicht bij de zee. Maar het zijn ook appartementjes. En, ja, het is een beetje in de stijl van een boerderij ingericht. Je kan je paard stallen voor een weekendje als je daar op vakantie gaat. En nu leren ze om in het water te gaan, want veel paarden zijn bang om in het water te gaan wandelen door de golven. En hier leren ze dat.